6 november 93 was mijn allereerste optreden in een heel klein kroegje in Nieuwegein. Bloedzenuwachtig. Ik stond zo. Ik had 5 liedjes. En ik wist niet wat ik moest zingen. En ik deed het ook echt met die 5. En iemand zat aan de whisky. Ik zeg, mag ik voor jou een glaasje? Dus ik heb 2 glazen whisky gedronken. Ik hou helemaal niet van whisky. Ik vind het echt niet te zuipen. Dus ik heb 2 glazen whisky op. En heel gek, maar het was zo lekker. Dat gevoel van de eerste keer op het podium. En ik heb dat altijd vastgehouden. Ik vind nog steeds, elke keer als ik het podium opkwam, geniet ik. Dan kom je net aanrijden met de auto. En dan, ik stond hier toevallig vorig jaar ook. Toen kwam het met bakken uit de lucht. Stonden er toch redelijk wat mensen. En dan kom ik nu aanrijden. Ik, oh jongens. En ik heb toevallig net een handtekening gezet binnen bij de Mediamarkt. En die stond op de muur daar van vorig jaar. Ik hoop volgend jaar iets meer zon. En precies naast dat plekje, precies daarnaast nog een plekje vrij. Dus ik met een pijl er naartoe gezet. Alsjeblieft. Dus dat was heel toevallig. Maar ik geniet ervan. Als ik hier naar buiten kijk, moet je kijken. Dat is toch superleuk. Dit zijn de leukste klussen. Ik vind het superleuk. Hier krijg ik mijn kicks van. Hier leef ik voor. Dat meen ik echt.